Ja, we hebben te maken met een nepzieke hier in deze sessie op F1 2017 in Brazilië. Het is nat in Brazilië, dat wordt een heel interessante. Er wordt flinke carnage in bocht 1, dat weet ik nu al. We gaan eens even een setupje laden. Brazil die wij al hadden voor natuurlijk onze pre-race. Die gaan we een klein beetje aanpassen. Flink meer aero. Oh shit. Nu heb ik alleen fucking veel frontwing. Nou, dat is ook keihandig, man. Dat is helemaal niet goed. Dat is precies wat je eigenlijk niet wil. Je wil gewoon heel veel achter ook. Voor stabiliteit. Oh. Niemand is goed weg. Including myself. Oh. Ja, ja. Jongens, gewoon een beetje door de explosies heen lopen. Oh. P3 is on the cards. Oh my days! Woehoe! Mij zit voor de eerste keer in een online lobby bocht 1. Zonder de eerste keer hebben overleefd. Man, man, man. En dat op een regenachtige Interlagos. En kijk eens hier, P3 is on the cards, zeg ik. En het is zeker waar, want P3 is in fact met P2. Dus zo, P2 is on the cards. Ja hoor, ja hoor. Ons doel is gewoon heel consistent rijden. En kijk eens even, we kunnen deze mannen makkelijk bijbenen. Oh kijk, P2 is al weg. Kijk, kijk, dat niet geteamd worden. Ah! Bij Tibo en hem wel. Maar de frontwing heeft het overleefd. Dat is het allerbelangrijkste. Oh, P3. Wij worden wel nog aangevallen en ja, dit is klaar. Power oversteer. En meteen worden er twee plaatsen afgegeven. En dit zijn wel mannen die kunnen racen, dat kun je zien. De rest is op de enige afstand al. Nou, als deze kan battelen, dan hebben wij wel een kans hoor. Om die plaats gewoon weer terug te pakken. Wat al Sol. Niet heel veel snelheid meegenomen door deze twee heren. Kijk, die harde Rato, die gaat daar heel wijd. Maar niemand neemt van ons drie neemt hem echt goed. Dus blijft de status quo. Oh! De skeletje! Eigenlijk is het nu gewoon wachten op fouten van deze heren. Voorzichtig op het gas hier. Kijk, daar gaat hij alweer. En hier kunnen we Rich Mix toepassen. Laatste sector. Ja, het einde op de tweede sector heb ik wel wat tijd laten liggen ten opzichte van deze twee. Dat is niet gelukt. Erg laat geremd. Ah, nee, niet te laat. Niet te laat hoor. Dat laat genoeg. Goed, als Sol. Even veel tijd pakken. Achter ons is een redelijk groot gat. Dit is zelfs een purple tijd neer hier. Oh, geen purple full sector, hè? Dat is wat anders. Er kan iemand zijn die daar een snellere tijd heeft neergezet, maar dat rondje niet heeft afgerond met een snellere eindtijd. Zo werkt dat in de timing der Formule 1. Dat u het even weet. Oh, niet te veel de curves mee pakken, die kunnen erg glad zijn met dit weer. Hier is een beetje glijden toegestaan, want dan duwen we hem zo de bocht om. Ja, hadden we wel meer achterbreuken gehad. Dan, ik weet niet hoe het gevoeld had, maar het was vast beter geweest. Maar nu we heel snel oversturen, omdat we die onbalans hebben dus met meer voorvleugel. En het kost ons ook sneller op de straights. We hadden een bridge mix, we hadden hem vergeten eraf te halen. Dan zijn we mensen uit de bocht gevlogen. Holy fucking shit! Een gigantische crash! Mijn teammate ligt eraf! Maar dat is nog steeds P4 van mij, dus...
Oh my days. Dit is, ik word afgeleid. En ja, meteen in de Senna S. En dat wordt waarschijnlijk een penalty. Nee hoor. Nou, ze hebben gezien dat het mij geen tijd heeft gekost. Maar ik dacht, okay, het is een gratis positie. Want volgens mij was die Ferrari was een backmarker. En die Force India heb ik te pakken gehad. Die Force India kon ik bijhouden, dus... Dat is een goede. Dan doen we goede zaken voor deze race. P4 lijkt wel binnen als we deze positie kunnen verdedigen ten opzichte van You Wish. Oh, dan gaan we wijten. Dit is een kans voor de Force India. Uitermate voorzichtig in de Force India. Is all over my gearbox. Daar komt hij. Hij wil aanvallen, maar hij weet zelf ook hoe lastig het is om in te lagen als hem in te halen. Zelfs Lewis Hamilton heeft het ooit over gehad, maar die heeft de afgelopen race toch wel behoorlijk veel moeten inhalen. Volgens mij zijn we weer vergeten van Richmond af te halen. Na het rechtstuk moet hij er echt af, anders dan hebben we straks vlaag in de zit, denk ik. De laatste lap gaat zo meteen in. En dan lijkt de P4 redelijk zeker met de Force India. Oh, wacht eens even, waar is hij nou? Hij lijkt op de kaart veel dichter. Oh nee, wacht, kijk verkeerd. Oh, we gaan erg diep in de Senna S. Dat is een slechte zaak. Dat is hier niet juist. Het is redelijk veilig, maar we mogen geen volgende kuts hebben. Dan zijn we die plaats natuurlijk meteen kwijt. Nou, de Force India is nog steeds erg dichtbij. Hij moet nu wel een aanval gaan plaatsen. Veel kansen krijgt hij niet meer. Smal baan hier. Vrij bochtig, die middensectors. Dus hij kan gewoon lekker vroeg de rem. Hij kan er toch niet langs. Ik zag hem net, hij kwam erg dichtbij. Ik ging dan nooit risico nemen, dat ga je een keer wijd. Nou ja, dat was niet wijd gaan. Dat was gewoon een hele asociale beukactie. Dus ik weet niet wat dit van een actie is, meneer You Wish, maar dat is free though. Ik zal opgeneigd om zoiets te gaan doen. Gewoon kant bewaren. Misschien maakte hij een fout. Maar ik vond dat geen net inhaalactie. Want daarmee duwde hij mij eigenlijk uit de bocht. Nu 6 keer meer kans op de jackpot. Probeer Lotto nu gratis. Ga naar lotto.nl/gratis. Laat je lot niet liggen. Lotto. Nou, hij had een slechte exit. Maar hij komt er niet meer bij hoor. Helaas. Hoop dat hij nog een penalty heeft gekregen voor die collision daar. Hij was er ook bij betrokken. En dan is het wel P3 gewonnen. Nou, het blijft P4. Geen slecht resultaat al met al.